Ik heb lesstrips, ik heb gewrapt en stickers opgeplakt. We ben je bij Veemarkt Vibes en dat is eigenlijk een pilot van US, Sport Friesland en Jongerenwerk om elke woensje van oud januari tot en met eind maart activiteiten voor jongeren te organiseren. Ik heb al heel lang in mijn holle een soort van plan van ja, we moeten eigenlijk wat doen met die fatbike jongeren, de fatbike. Er zit altijd zo'n stigma op en ja, ik vind dat dus onterecht. Vroeger zeg ik Pimp My Ride best wel vaak, dat we een programma op MTV 100 Jelien. Eigenlijk wil ik zoiets doen, maar dus ik heb Pimp My Fatbike opzet. Ik denk, het kent twee kanten op. Of ze vinden het heel cringe, of het is eigenlijk best leuk. En ze komen, dus het is heel leuk. Ik heb lesstrips, ik heb gewrapt en stickers opgeplakt. Die achterkant heb jij ook gedaan, toch? Ja. Hoe gaat dat precies? Het is een soort sticker, maar je moet het warm maken en dan met een pasje. Een beetje versierd over de hele fatbike. Mijn naam erop gezet en wraps erop geplakt. Er is zeker een prijsuitreiking, maar waar letten je hem dan op als je hem joggen naar de fatbikes? Nou, sowieso toewijding. Dat is Ian. Elkaar helpen, dat is ik een belangrijke. Dat ik natuurlijk op creativiteit, originaliteit. Op meerdere facetten, we hebben meerdere prijzen. Er is ook een aanmoedigingsprijs. Dus ja.